Nou, in dit weidevogelgebied in Paardlijk, dat is nu hier dit jaar gekomen omdat de weidevogelvrijwilligers de afgelopen jaren zoveel gemonitord hebben. En dit plasgrasperceel is dit jaar super succesvol. Hier zijn nu 7 grutternesten en ook nog een heel aantal kievitnesten die er eerder nooit gevonden werden. Dus we zijn super trots op de samenwerking van de ANV met de agrariëren en de weidevogelvrijwilligers. Dat is echt super goed gelukt dit jaar. Daar zijn we heel blij mee. Een leeg kievitsnest, wel hele kleine schilfertjes, dus dat betekent dat echt de eieren uit zijn gekomen. Is een nest gebredeerd door een vos of door iets anders, dan zijn meestal de eieren helemaal weg. Ja, we gaan dus nu in een nieuwe weidevogelgebied, hebben we een nieuwe wildkamer geplaatst. Ook om te kijken wat het vossenraster doet, dus of het nest uitkomt en dan kunnen we het zo een beetje in de gaten houden. Allemaal dat de samenwerking met de boeren en met het collectief Rivierenland. Want ja, zonder samenwerking was dit nooit geen succes geworden. Gaaf om dat zo samen met alle vrijwilligers vorm te kunnen geven. En hier dan ook de resultaten te mogen zien. Kijk, dat is pas echt genieten van een mooie samenwerking tussen boeren en natuur.